8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 42, 42, 43, 44, 45, 55, 56, 57, 58, 59, 60 en 1 knoop. Hoppa. Ik gebruik mijn Ranger Beads om de afstand te bepalen. Ik heb op de kaart gezien van waar ik nu zit tot aan de volgende kruising die ik kan nemen. Zijn 1400 meter. Wat ik dan doe, hoop dat je het kan zien. Hier zit een klein knoopje, dat is de afscheiding. Alles hierboven zijn kilometers. Dus 1400 meter, dat is 1 kilometer. Dus ik doe 1 knoopje naar beneden. Dus dat is nog 4 keer 100 meter. Dus dat is 1, 2, 3, 4. Dus ik heb boven afscheiding 1 kilometer. En 1, 2, 3, 400 meter. Ik weet dat ik elke 62 passen 100 meter afgelegd heb. Dus elke keer bij 62 passen schuif ik 1 knoopje weer terug naar boven. En dan blijven er nog maar 3 over. Plus 1 kilometer is het nog 1300 meter. Nou, en zo werk ik het hele rijtje af. En dan tot ik op 0,0 uitkom, 0 meter. En dan zit ik op de kruising. Als het goed is. Oké, we gaan kijken. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 50, 56, 57, 58, 59, 60 en 1 knoop. 1 knoopje naar boven, maar ik heb geen knopen meer. Ze zijn op hier beneden. Dus gaat die kilometerknoop weg, gaat naar boven toe. Dus ik heb hier 0 kilometers over, maar deze gaan allemaal naar beneden. Dus dan heb ik nog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 900 meter te gaan. En daarna ga ik hier weer gewoon naar boven toe. En als deze 9 ook weg zijn, ben ik bij de kruising. Eén, 2, 3, 4. 9 en 10. 12. Dit keer geen mugjes, maar vliegjes. Blowflies. Mooi hè? En met zo'n klim is het natuurlijk moeilijk om die vaste afstand aan te houden. En dan zul je uiteindelijk meer dan 62 passen per 100 meter maken. Wat ik dan doe, en je passen worden sowieso ook korter in het terrein met de stijgingen. En dan als ik het gevoel heb van, dat is puur op gevoel, voeg ik gewoon een paar passen toe. En dan is het heel 31, 31, 32, 3, ja, 40, 40, 1, etc. Moet ik even terug naar waar ik gebleven ben. Anders raak ik de tel weg kwijt.
hier. 31, 32, 33, 34, 39. Hey, dat was de woodsorrel. Oh, heerlijk. Lekker. Een paar van meenemen voor thuis. En de salade vanavond. Het zijn hoop is hier. Allemaal witte klaverzuring. En dit zijn geen vliegjes, dit zijn gewoon muggen. Hoop eens. Kijken, beneden. Ik hou verder hier. 40, 41, 41, 42, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47, 48, 60 en 1 knoop. Betekent, ik heb geen knopen boven de afscheiding, dus ik heb geen kilometers. Ik heb er nog 3 beneden over. Betekent dat ik nog 300 meter te gaan heb. Tot aan de volgende kruising. 300 meter. 1, 2, 3. ...58, 59, 60 en 1 knoop. De laatste knoop gaat omhoog. Geen knopen meer over. Hier zou een kruising moeten zijn. Ik heb natuurlijk een klein beetje foutmarge. Ik heb ook vaak stilgestaan. Plantjes kijken. En dan ga je even van pad af. En dan pak je het wel weer eens een beetje verkeerd op. Dan begin je weer bij 21 in plaats van 41. Of andersom. En natuurlijk door stijging maak je kleinere passen. En dan kun je af en toe wel een tussenpas invoegen. Hè? Gewoon even tellen van, ik doe sommige passen doe gewoon 2 keer. Dat ik extra passen maak. Maar dat blijft toch altijd heel moeilijk. Er zit een marge in. En ik ben nu benieuwd hoeveel passen ik nog moet gaan voor ik daadwerkelijk bij de kruising uitkom. Ga tellen. Ik kom hier wel bij een markant stroompje. Kan ik kijken of die op de kaart staat. Kijk, hier loopt de trek die ik gevolgd heb. Hier sta ik nu. En dat is exact bij die kruising, zie je, bij dat pad.
naar links. Dat is hier bij de beek. Hier. Qua rangegebied, qua afstandmeting ben ik heel verrassend goed uitgekomen. Aan de hand van oriëntatie zou ik zeggen, zou ik denken dat ik hier zat. Bij dat beekje hier. Als ik alleen de kaart had gehad, zou ik denken dat ik dit pad gemist had. En dat ik nou hier zou zitten. Maar goed, die telefoon, die GPS, die ligt niet. Daar ga ik vanuit. Dus ik zit niet hier, maar toch hier. En dan ga ik kijken naar dat 200 meter. Tot aan deze kruising. We gaan het proberen. Kijk, net stond ik daar. Terwijl ik wel bij een beekje stond. De positie gaf hier aan. Maar daar liep wel een beekje, was hier. Dat strookt niet helemaal met elkaar. Ik wilde dit pad noordwaarts gewoon volgen. Na zo'n 200 meter. Maar ik ben nu hier uitgekomen. Dat is ook weer verkeerd. Kan ik of teruglopen. Of ik volg de hoofdlijn en ik pak dit pad hierop. Kom ik ook weer daaruit. Dus dan, ik denk dat ik dat ga doen. Dat is vanaf mijn positie is dat 149 meter, zeg 150 meter, koers 062. Dus ik stel 062 in op mijn koersrichtingskompasje. 062, ja, 060 komt het dichtst in de buurt en dan ga ik hem richten. Moet ik die kant uit. En wat zei ik? 150 meter. 150 meter moet daar weer een pad zijn. We gaan kijken. Kijk hier. Ginters, daar ligt nog sneeuw. Daar ligt ook Jotunheim. Even kijken, het pad. Beetje minder links. Veel rotsblokken hier onder die begroeiing. Met gaten. En je kunt je zomaar hier je enkels verzwikken. Dat je eens een gat trapt. Alles is rots en begroeid en je ziet niet wat onder zit. Zo in één keer zou je gewoon in dit gat kunnen stappen. Nou, dit is heupdiep. Je zit nou wel op dat pad. Maar waar is die in de praktijk? Denk daar. Denk ik. Dit is het pad. Mooi.
kom ik ook weer daaruit. Hi.